De gemeente Os maakte woensdag bekend dat de procedure voor de aanleg van een woonzorgcomplex in Lid in gang kan worden gezet. Het gaat om de locatie aan de Pastoor van Hapertstraat en Dr. Wiegersmastraat. Voor de bewoners van dienstencentrum Sint-Jozef in Ooijen betekent deze beslissing dat er op termijn een verhuizing aan zit te komen. Met de komst van het complex in Lid zal het verouderde centrum in Ooijen sluiten. En daar zijn de bewoners niet bepaald blij mee. Mij niet gezien. Ik ga niet mee naar Lid en Goknals. Dan wil ik voortuinlijk wonen. Dan wil ik in de regio zitten waar ik thuis hoor. Dus echt, ze krijgen u met geen mogelijkheid naar Lid? Nee, echt niet. En als het nou een heel mooi tehuis is, mooier dan een Os? Nee, mooier, dat kan niet. Ik niet naar Lid, hoor. Geen sprake, hè. En kunt u proberen uit te leggen in een paar woorden waarom u niet mee naar Lid zou willen? Dat ik in één kind heb zitten, dus allemaal die kant zitten. En in één kind in Lid en mijn kinderen wonen in Berchem, daar heb ik nog veel meer plezier van als hier. Hier is het heel prima wonen, kan nergens beter als hier wonen. Ik zit het langste van allemaal, ik ken hier het hele gebouw. Nou, ik verheug me helemaal niet. Ik bleef liever hier. Ik heb hier goede schik. Ja, dan moet ook maar weer afwachten, hè. Maar daar is natuurlijk alles nieuw, misschien een mooiere kamer, dat soort dingen. Ja, als je ogen dicht maakt, dan zie je er toch niks meer van. Ja, je geeft toch wel je ogen open overdag. Als je slaapt met een bed ligt, wil ik zeggen. Vooral voor mensen op leeftijd die geboren en getogen zijn in Ooijen is de aangekondigde sluiting van het dienstencentrum een moeilijk vooruitzicht. We leven nou maar liever hier. Alle Ooijenaars hadden hier neer moeten zetten, maar niet in Lid. Dan zijn ze hier allemaal in heel Ooijen, roerend over eens. Kunt u eens uitleggen, want u zegt van ja, ik ga liever dan naar Berchem, omdat daar andere familie zit. Daar zitten mijn kinderen ook. En in Lid heb ik niemand. Maar zou u er een bezwaar tegen hebben, gewoon uit principe, om niet naar Lid te gaan? Of zou u, als u geen familie had... Ik wil niet begraven zijn. Nee, echt niet. En als u nou geld meegeeft, als ze dan zeggen van meneer Van Os, zou ik elke maand 500 euro? Doet u het dan? Nee, ik ben niet om te kopen. Het is nog niet aan te geven wanneer het woonzorgcomplex in Lid er staat. Voor de meeste bewoners van Sint-Jozef mag dat zo te horen gerust nog wel even duren.